Goedenavond, welkom op deze zaterdagavond, de 6e december bij Omroep Zeeland. Een kort overzicht van het nieuws van vandaag. Overal ligt glas op de vloer. Het lijkt alsof ze hier een muur hebben ingeslagen, maar waarom weten we eigenlijk niet, want er zit helemaal niks achter. Voor de rest hebben daar een radio kapot geslagen. Hier aan de bekabeling hebben ze gehangen. Hierboven zit een ruit, die hebben ze ook ingeslagen. De radar die is kapot gemaakt. En voor de rest lijkt het alsof er niks is meegenomen en alleen maar is vernield. Het is echt pure vandalisme wat hier is gepleegd. Iedere zaterdag zijn Ryan en zijn 10 mede-kadetten te vinden op het opleidingsschip van het Zeekadetkorps in Veeren. Afgelopen week werd het schip vernield. Ja, het is gewoon heel erg triest. Want we proberen nu al jaren deze boot op te knappen. En dan eigenlijk met zo'n vandalistische aanslag sta je weer 3-0 achter. De schade is enorm, zeker voor een vereniging als deze. Het loopt in de duizenden euro's. Dit had niet veel geschild of deze mooie jeugdvereniging die had moeten stoppen door hem of haar. De dader is nog niet gevonden. Gelukkig is er ook een lichtpuntje. Uit allerlei hoeken komt er hulp. Zo is er onder andere een inzamelingsactie gestart door vereniging Vesting Veeren. Toen ik dus van Edwin hoorde van nou ja, misschien moeten we de club stoppen omdat de kosten zo hoog zijn. Ik denk dat gaat niet gebeuren, dit moet gewoon doorgaan. En dat geeft moed. Ja, je staat er niet alleen voor en dat is toch een fijn gevoel. Ja, van het negatieve is dat wel iets heel mooi positiefs. Dat hadden wij nooit durven dromen. Daardoor is de toekomst van de vereniging in ieder geval niet meer onzeker. Het schip blijft voorlopig nog wel even aan de kant. Het is eigenlijk gewoon het winterdorp zoals ik altijd al in mijn hoofd heb. En zo wordt de droom van Wim Herrebout uit Terneuzen werkelijkheid. Dit is hoe kerst er volgens hem uit hoort te zien. En ieder jaar bouwt hij het op. Steeds een beetje groter en dat is een heel proces. Alle tafeltjes tekenen en allerlei dingen uitrekenen, programmeren. Een geluidssysteem maken. En ook 3D tekenen en printen. Daar begint hij al in februari mee. Met hulp van zijn moeder kocht hij 4 jaar geleden zijn eerste huisjes. Inmiddels is het uitgegroeid tot een compleet kerstlandschap. Zijn moeder overleed vorig jaar, maar leeft hier zichtbaar voort. Dit moet de hemel voorstellen. En mama die wou niet herinnerd worden als dat ze is overleden. En eigenlijk niet meer onder ons is. Ze is nog onder ons, maar dan wel in de hemel. Maar bereid hem eerst even voor. En dan kunnen zij daarna goed luisteren naar wat jullie hebben voorbereid. Dit is Judith van Steensel. Zij is 23 jaar en docent Nederlands op Scalda in Goes. Ze maakt kans op de titel Leraar van het Jaar in het mbo. Mega leuk. Het is echt een ontzettende eer om genomineerd te worden. En het is superleuk om te horen dat studenten je zo erg waarderen. De verkiezing wordt voor het eerst gehouden in Zeeland. Om docenten even positief in de spotlight te zetten. Nou, we zijn op het idee gekomen omdat we onze waardering willen uitspreken voor iedereen die iedere dag werkt voor het Zeeuwse onderwijs. Dus iedereen die iedere dag les geeft aan onze Zeeuwse kinderen. Verder zie je dat er iets met mij gebeurde. Uit ruim 200 inzendingen zijn er 11 finalisten overgebleven. Het gaat om docenten in het basis, speciaal, voortgezet en middelbaar beroepsonderwijs. Hier in Goes zijn ze duidelijk fan van Judith. Heel erg leuk, heel levendig. Ze geeft leuk les vooral. Een topdocent, want ze geeft perfect les. En ze is heel open en heel vrolijk altijd met de lessen. Ik vind haar een lieve vrouw, ze is heel meedenkend. 8 december wordt bekend wie er per categorie gewonnen heeft. Hoek is in de tweede divisie op bezoek bij Rijnsburgse Boys. De nummer 2 van vorig seizoen, maar dit seizoen nog niet zo in vorm. Toch een lastige uitwedstrijd. We pakken hem op in de 49ste minuut, want in de eerste helft is helemaal niets gebeurd. Dit is een goed schot van Cariou, maar de redding is van Finn Murren. Dan komt er langzaam maar zeker spektakel op Sportpark Middelmors, want ook Hoek krijgt een kans. Hier wordt Din Soela aangespeeld, maar de redding is van Zonneveld. Dit zijn kansen die Soela normaal wel benut. En er is zoals altijd veel publiek bij Rijnsburgse Boys. Dan de 55ste minuut.
Dit is goed ingrijpen van Finn Murre. Maar die is dan niet op tijd terug in zijn doel. En dan wordt het via Jeroen Spruit 1-0 voor Rijnsburgse Boys. En Hoek moet winnen om de koppositie te kunnen behouden. En dus is dit een flinke tegenvaller. En na dat doelpunt gaat de thuisploeg door. En dit is een geweldige redding van Finn Murre. Die voorkomt de 2-0 en die zorgt ervoor dat Hoek in de wedstrijd blijft. En dan weet je, dan komt er nog één grote kans. Die komt hier voor Silvio Hagen. Maar hij vindt Zonneveld op zijn weg. 1-0 nederlaag dus voor Hoek. We hadden vandaag eerst wisselend bewolkt weer. En in de ochtend overheerste ook wel de bewolking in 's Heerenhoek. Maar we zagen in Vlissingen aan de haven met uitzicht richting Bresjes prachtige, mooie en onvervalste Hollandse wolkenluchten. Daarnaast hadden we ook te maken met enkele buien vandaag. Maar na regen komt zonneschijn. En die kregen we dan ook vanmiddag regelmatig te zien. We bevinden ons in een zachtere luchtsoort met vanavond misschien nog een laatste bui, maar vannacht overwegend droog weer met opklaringen. En het koelt erbij af tot ongeveer 8 graden. Morgen krijgen we in de ochtend even nog wat zon, maar in de loop van de middag wordt het dan weer bewolkt. En we krijgen dan waarschijnlijk ook af en toe een spatje regen, maar de meeste regen komt toch wel in de namiddag en avond. En het is nog wat zachter met maximumtemperaturen van 12 à 13 graden. En komende week blijft het wisselvallig in Zeeland en het is ook aanhoudend zacht. Het wordt nog wat zachter met temperaturen van 13 tot 15 graden. En dit was Zeeland Nu. Zometeen Zeeland de Week. Met daarin een overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week. Heel graag tot zometeen.